Hoppetje! Hoppetje! Ja, hoppetje! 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 Oh ja, zo ja. Dat is braaf, ja. Zo ja, dat is braaf. Zo ja. Zo ja. Zo ja. Dat is braaf. Keurig hoor. Kom strak hè. Ja. Dat hij dat nou niet wil. Ga maar stek. Ja, braaf ja. Zo ja. Zo ja. Heel goed. Heel goed knaap. Heel goed. Goed aanbijten ook hè. Ja, als je aanbijt meent hij toch wel hè. Ja, ja. Dat begint het ook. Als je afmaakt, dan wordt hij nog gewoon. Zo ja. Stek. Zo ja. Stek. Dan moet even nog los. Hè? Dan laat ik me gewoon even nog. Op grond. Zo ja. Ja. Voet je hem op. Voet je hem op. Voet je hem op. Ja.